Nee. Hey Pieter. Rising Star. Willem. Hester. Dat is Jeannie. Hildo. Eeuw. Hildo. Gea. En Ginny. Jacobien. Die denkt weer dat ik haar hem heb. Dit is Frida en Wimmy. En ik zou hier hem heen. Wie is wie? Dit is Tekla. Hey Tekla. En dit is Vera.
En dat is het kerkje. Hey. Goed zo. Goed zo. Ik ben hartstikke leer van je. Ja, goed zo. Kom maar verder. Hey. Goed. Het kerkje. Die door nog net. Goed zo. Dit is Reina. Hey Reina. En Sanne. Hallo, Reina? Wat is het? Tekla, Tjerkje en Vera. Dit is Jacobien. Hoi Yvonne.
Ik wil die alleen nog maar aaien, hè? Nou, hier hebben we Willem. Hey Willem. Hey Hester. Hoi. Zo. Ik heb nog een elastiekje. Dus ik heb een poging doen om hier een vlechtje in te maken. Maar ik denk dat ze zometeen verdrent. Maar ik probeer het. Kom maar. Hallo? Dat wordt hem net. Johnny en Gea. Hildo en Ginny. Hey Wunder. Sally. En Uniek en Rijntje. Hallo? Je bent daar langs. Nee. Goed zo. Uniek. Sally, Wunder en Rijntje. Doe maar. Nee. Nou, doe maar. Kom maar, die kant op. Hup. Hey. Thanks, Bouke.
Sally. En Wonder. Doe maar. Nou, hup. Daisy, Glendy, Wonder, Joeke en Kiki. Joeke en Kiki. Even plassen.